Wij hebben net 17 egeltjes vanuit opvang de Vugelhelling uitgezet in Aquazoo. Die zijn gebracht door de dierenambulance van de Wissel. Het is een hele mooie samenwerking tussen 3 partijen die heel hard bezig zijn met de natuur. Zowel de inheemse natuur als de uitheemse natuur. En om ons heen zie je allemaal kleine egeltjes langzaam wakker worden en rondscharrelen. Dus een heel bijzonder gezicht. De besjes binnen naar de bestopvang gebracht omdat ze zwak wien. Dit komt erop dat er heel tijd minder insecten binnen door het gebrek aan groen in steden of doordat ze te betierd wekken worden door warmere winters. Ook worden de stiekelbergen vaak verwonnen door jasmeners of hoersdieren. We hadden zelf vorig jaar eentje die was in zo'n kokertje gevallen waar je verkeerspalt in kan zetten. Die zat daarin vast, was precies 1 egel breed het kokertje. Ja. Nood ze wel wat onsterker binnen, koeien ze last laten worden op het terrein van Aquazoo, maar of ze op dat met het blauwe zullen is de vraag. We hebben hier natuurlijk wel hekwerk omheen, maar een egeltje kan hier makkelijk een ander plekje gaan vinden. Het is de bedoeling dat de diertjes hier in een beschermde omgeving verder aan kunnen sterken en dan uiteindelijk hun eigen weg gaan zoeken. Ja, is dat in de Groene Ster? Gaan ze de andere kant op richting Tietjerk of de camping of blijven ze hier in Aquazoo? Ik weet het niet. We hebben het een aantal jaren geleden eerder gedaan. Die egeltjes hebben we eigenlijk niet meer teruggezien. Want we hebben natuurlijk gewoon een heel groot, 15 hectare groot terrein. Dus dan klinkt even 17 egeltjes wel heel erg veel. Maar uiteindelijk is dat natuurlijk maar, zijn het hele kleine diertjes op een groot terrein. Dus het belangrijkste is dat zij hun weg terugvinden. Dat ze aan hun voedsel kunnen komen. Dat ze een gezond en gelukkig leven hebben. En of dat nou in Aquazoo is of ergens anders. Ja, dat maakt natuurlijk niet zoveel uit. Hoe is het eigenlijk soms ook te doen om zulke beestjes uit te zetten? Ja, ik heb nog nooit van mijn leven een egel in handen gehad en ik vind het wel heel bijzonder. En dat maakt het werk wat we hier doen met z'n allen ook wel heel tastbaar. En normaal heb ik toch wat meer een kantoorfunctie. Dus ik ben eigenlijk niet heel erg direct betrokken bij het verzorgen van de dieren. Maar als je op deze manier daar wat aan bij kan dragen, dan vind ik dat persoonlijk ook wel heel erg mooi.